De huidige kerncentrale in Borselen langer open houden kan en mag misschien helemaal niet eens. Volgens onderzoek in opdracht van de staatssecretaris zijn er nog te veel onduidelijkheden. En verder in deze Zeeland nu. Commotie na beschuldiging tegen directeur. En Zeeuws Orkest covert legendarische rockbands. Goedenavond. Het is maar de vraag of de huidige kerncentrale in Borselen na 2033 open kan blijven. Dat blijkt uit de milieueffectrapportage die in opdracht van de overheid is uitgevoerd. Er is nog te veel onduidelijk over de effecten op het milieu. Eigenlijk moet de kerncentrale in Borselen uiterlijk in 2033 sluiten. Maar de regering wil die levensduur graag verlengen. Om dat voor elkaar te krijgen moet er een wetswijziging komen. Maar daarvoor zijn eerst jarenlange technische onderzoeken nodig naar de gevolgen voor de omgeving, het milieu en de veiligheid. Uit het adviesrapport blijkt dat die onderzoeken nog niet eens gestart zijn. Simone Gideonsen, jij hebt dat adviesrapport doorgenomen. Hoe kan het nou dat eigenlijk al die onderzoeken nog niet eens gestart zijn? Ja, de kerncentrale wacht eigenlijk met investeren in die onderzoeken totdat de wet is gewijzigd. Dus het is een beetje een kip-ei verhaal. De kerncentrale wacht op Den Haag, maar Den Haag wacht juist totdat die onderzoeken zijn afgerond. En dus iedereen wacht een beetje op elkaar. Nou gingen we er eigenlijk in Zeeland al een beetje stilzwijgend van uit dat die kerncentrale, de huidige kerncentrale na 2033, toch wel open zou blijven langer, in afwachting van die 2 nieuwe centrales. Maar ja, zo vanzelfsprekend is dat dus niet. Nee, dat klopt. Nee, het is gewoon niet duidelijk wat de gevolgen zijn van het langer open blijven van die kerncentrale. En dat zijn dan gevolgen voor veiligheid, voor milieu, maar ook voor de omgeving. Zoals het er nu naar uitziet, gaat de kerncentrale dus gewoon uiterlijk in 2033 dicht. Dus er moet nog veel duidelijk worden. Worden er nog meer zaken aangeroerd in dat rapport? Ja, want er is ook geen onderzoek gedaan naar de gevolgen van de bouw van 2 nieuwe kerncentrales. Of bijvoorbeeld van energieopslag of hoogspanningslijnen in Borselen. Dus ja, en nou is het natuurlijk de vraag, want je zou kunnen zeggen, dit nieuws slaat toch wel in ieder geval als een klein bommetje. Zijn er al reacties? Nou, ik heb al even contact opgenomen met de provincie en ook met de kerncentrale zelf. En voor hen is het nu nog te vroeg om te reageren. En wel gaat minister Rob Jetten vanavond in de Tweede Kamer een reactie geven. Simone Gideonsen, dankjewel. Zojuist is bekendgemaakt dat de gemeente Veeren 50 minderjarige asielzoekers gaat opvangen in Sirooskerke. Het gaat om jongeren die zonder ouders of begeleiders naar Nederland zijn gekomen. De jongeren worden gehuisvest in of bij verenigingsgebouw De Zandput in Sirooskerke. En het is dan de bedoeling dat de jongeren overdag naar school gaan in Middelburg. Op 18 oktober en 2 november kunnen de inwoners tijdens een bewonersavond vragen stellen aan het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers en de verantwoordelijke wethouders. De gemeente Schouwen-Duiveland onderzoekt een anonieme melding over grensoverschrijdend gedrag door de directeur van het sociale werkbedrijf De Zuidhoek in Zierikzee. Het nieuws over het onderzoek leidt tot grote onrust bij het personeel van het bedrijf. Schandalig, want ziek. Reacties waren van verontwaardiging, ongeloof, boosheid, verdriet tot huilen aan toe. Wij zijn samen sterk! Dus wij staan 100% achter onze directeur. Het ongeloof is groot onder het personeel. Ze dragen de directeur op handen en kunnen de melding van grensoverschrijdend gedrag daarom ook niet geloven. Dat de medewerkers nu op de hoogte zijn van het onderzoek was eigenlijk nog niet de bedoeling. Het onderzoek naar het grensoverschrijdende gedrag loopt al sinds juli, maar staat sinds gisteren in een ander daglicht. Omdat de anonieme melder wellicht de brief die hij heeft gestuurd aan het gemeentebestuur aan de buitenkant van het pand heeft geplakt om meer aandacht te vragen voor zijn melding. Doordat meerdere medewerkers de brief mogelijk hadden gezien en dus mogelijk ook vragen hadden, besloot de Zuidhoek in overleg met de gemeente het personeel in te lichten en volgde er een persverklaring. De gemeente Schouwen-Duiveland wil in de verklaring niet uitleggen waar de meldingen precies over gaan. Maar medewerkers van de Zuidhoek die bevestigen dat het gaat over beschuldigingen over verbale agressie tot seksuele intimidatie. De reikwijdte van de beschuldigingen is zo groot dat ze nogal lukraak overkomen op de medewerkers en collega's van de directeur. Toen ik de brief gisteren helemaal las, had ik zoiets van, ja, dit slaat echt helemaal nergens op. Ik zou willen oproepen van, als je de anonieme melder bent, wees niet zo laf en wees nu juist stoer en meld je dan. Maar verhoog je daarmee niet juist de drempel met dit soort reacties om nu alsnog in de openbaarheid te treden?
Ja, maar waarom doe je überhaupt zoiets? Waarom meld je zoiets? Omdat je je blijkbaar niet veilig genoeg voelt om het misschien met naam en toenaam te doen. Ja, dat is de vraag of dat inderdaad zo is. Of is het een wraakactie? Nemen jullie de melding dan wel serieus? Wij nemen het in zoverre serieus dat wij heel serieus omgaan met de sociale veiligheid in ons bedrijf. Wij zijn heel laagdrempelig en heel open. Als nu blijkt aan het einde van het traject, u houdt er geen rekening mee, maar dat de directeur wel schuldig is, wat dan? Dan zal daar de gepaste actie op worden ondernomen. En kijkt u dan misschien met een enige spijt terug op de manier waarop dit nu georganiseerd wordt? Nee hoor, helemaal niet. Omdat wij 100% achter onze directeur staan en dit is zo ongeloofwaardig. Er is geen spoortje van twijfel. De gemeente verwacht dat het onderzoek volgende maand is afgerond. De directeur van de Zuidhoek heeft aangifte gedaan voor smaad en laster. Directeur Jurgen van Cutsem vertrekt bij het Roompot-concern. Volgens Roompot heeft Van Cutsem er de afgelopen 10 jaar als directeur voor gezorgd dat het bedrijf de grootste exploitant van vakantieparken in Europa is geworden, met 2100 medewerkers. Onder leiding van Van Cutsem werd bijvoorbeeld dit jaar Landal Green Parks overgenomen. Het hoofdkantoor van Roompot zit in Goes. Van Cutsem zegt dat hij als aandeelhouder betrokken blijft. En waarom hij nou precies vertrekt is nog niet helemaal duidelijk. HZ University of Applied Sciences staat op plek 2 in de ranglijst van beste middelgrote hogescholen van Nederland. En daarmee is de HZ voor het 14e jaar op rij een van de hoogst genoteerde scholen in deze ranglijst. De Zeeuwse hbo-instelling stond vorig jaar nog op de 3e plek van de beste middelgrote hogescholen en is dus 1 plaats gestegen. Van de 34 opleidingen van de HZ worden er in de keuzegids 17 beoordeeld als topopleiding. In de Grote Kerk in Veeren gaat vanavond de Queen Symphony van het Zeeuws Orkest in première. Een spectaculair muziekstuk waarin 20 hits van Queen zijn gebruikt. Het Zeeuws Orkest speelt zijn grootste productie ooit, de Queen Symphony. Hoe is dat om te dirigeren, zoiets groot? Oh ja, dat is heel fijn. Hè? Het is ook veel hooi op je vorkje, zal ik maar zeggen. Maar het stond een beetje op mijn bucketlist om dit hier te doen. Een beetje cheesy, een beetje commercieel, maar wel echt prachtige muziek. De Queen Symphony van componist Tolga Kashif is een symfonie waarin 20 nummers van de popgroep Queen zijn verwerkt. Wat vindt u van dit stuk om dit te spelen? Het is natuurlijk heel bijzonder. Iedereen kent de bekende melodieën van Queen en hoe het dan in dit jasje is gestoken. Dat is heel bijzonder. Het is ook heel bijzonder om de paukenpartij te spelen die ik speel. Want? Het is heel veel verstemmen. Dus hij heeft soms op sommige plaatsen is het echt heel hard werken om op het juiste moment de juiste toon te creëren. En dat is wel een uitdaging. Ja, mooie mensen. Leent zich dat goed voor zo'n orkest, die muziek van Queen? Ja, uitstekend. Echt heel goed. En deze symfonie is het bewijs. Die nummers zijn onherkenbaar in zijn oorspronkelijke vorm, maar toch zal iedereen uit het publiek bijna alle nummers herkennen. En dat komt omdat die melodievoering, die harmonieën, die zijn geniaal. En dat betekent de kwaliteit van die popband destijds. Ja, dat leent zich ongelooflijk uitstekend voor deze muziek. Het Zeeuws Orkest is met 90 muzici nog nooit zo groot geweest. En dan staat er ook nog een koor van 85 zangers op het podium. Hoe is het om in dit gigantische stuk mee te zingen? Zo heel anders dan ik ooit gedaan heb. Mijn laatste grote project was het Requiem van Mozart met 4 mei. Een heel ander stuk, hele andere muziek, waar je dus ook anders zingt. En, hoe vindt u het? Geweldig. Een heel grote symfonie, meer dan 3 kwartier. En ja, symfonische rock, echt gewoon die nummers van Queen op een heel symfonische manier bewerkt. Voor mensen met een verstandelijke beperking kan het best een uitdaging zijn om met de trein te reizen. Daar wil de NS verandering in brengen. En daarom werd er vanochtend op het station in Goes een lesje reizen met de trein gegeven.
Een treinkaartje kopen en daarmee inchecken. Voor de meeste reizigers is het de normaalste zaak van de wereld. Maar voor mensen met een beperking kan reizen met de trein best spannend zijn. Onbekende grote stations. Die maken mij zenuwachtig. Bijvoorbeeld station Rotterdam en Utrecht, die hebben meerdere perrons. Ja, dan ben ik gewoon heel erg bang dat ik verdwaal. Of dat ik slaap in de trein of zo en wakker word in Assen of zo. Dat vind ik eng. Reis je wel eens met de trein? 1 keer gedaan, naar de Efteling. En ja, dat was het eigenlijk. Dus ik wil ook een beetje meer van Zeeland en buiten Zeeland herkennen of verkennen. De medewerkers van de NS geven een rondleiding en leggen uit wat je kan doen als er iets misgaat. Wij kennen de trein, wij kennen de perrons. Maar voor mensen met een beperking of met een autismesoort is het soms heel spannend om door poortjes te gaan of om kaartjes te kopen, om te zoeken in de drukte van waar moet ik precies heen. En dan zijn dit voor ons de momenten om uit te leggen als stationsmanager aan hun van waar ze rekening mee kunnen houden. De bedoeling is dat er vanaf vandaag vaker met de trein wordt gereisd. Alleen maar zelfstandig te reizen binnen provincie, Zeeland. En ja, ik hoop, omdat ik voor mijn werk natuurlijk ook wel vaker de trein nodig heb naar Rotterdam of naar Utrecht, dat ik dat ook zelfstandig kan. Gaan we gewoon proberen en gewoon goed opletten op de borden en op de uitleg. En ja, we gaan gewoon zien. En iedereen is goed aangekomen in Kruiningen. De NS houdt door heel het land van dit soort treinlessen. Het was een regenachtige dag in Zeeland, zoals hier in Vlissingen. Maar met een maximumtemperatuur van 18 graden was het ook een stuk frisser dan gisteren. Morgen opnieuw regen, dan ook met een stevige zuidwestenwind. Maar met een maximum van 21 graden is het er ook weer zacht voor de tijd van het jaar. En daarmee besluiten we deze Zeeland nu nog een hele fijne avond en graag tot morgen.